de andere is gesmelten. Zo, Keulen, dat is een keer aanhuizen. Ja, is er wel lekker doorheen gaan. Ja. Ja, dat is nog zieliger. Maar die joh. Ik mag dadelijk even gewoon nog een nummer te zien. Ja, meer gezegd. En die gaan we opzoeken van het zo. Maar het is gewoon niet allemaal dan niet over daar. Een grote vogel, hè? Nu laten we schrikken over de beugel. Omdat anders die aapjes die lopen naar zo rond en anders kunnen die aapjes bij lopen op de boeien en dat mag niet. Kijk. Zo gaan we verder kijken. Wat dit doet hij? Waarom moet je dan handjes tegen de Zo, gaan we langs de andere kant, gaan we naar de aapjes gaan kijken. Kom maar. Straks gaan we naar de giraffe.